Mensen hier in de burgerzaal, ik roep u op voor een verhaal. Rooise mensen en overig volk, dat is de rol die ik vertolk. Wij vieren ons konings grote feest en doe dat in de Rooise geest. Dus volk wordt wakker en heft straks het glas, alsof de koning hier zelf was. Wees welkom, allen tezamen. Vergeet even uw dagelijks kraam. Want 's konings verjaardag is het heden. Wij vieren dat zoals we altijd al deden. Met activiteiten in ons rooi, voor iedereen en dat is mooi. Activiteiten, spannend en aardig, een werkelijke Koningsdag waardig. Voor Koningsdag vinden traditionele lintjesregen plaats. Zaterdag werden de nieuwe, kersverse ordedragers en al diegenen die al eerder onderscheiden waren in de Schouwburg tijdens een officieel gedeelte in het zonnetje gezet. In totaal 14 mensen hebben dit jaar een lintje gekregen, of als lid van of als ridder. Maar 14 mensen hebben een lintje gekregen in de Venray van vorig jaar tot vandaag. Er worden 2 soorten onderscheidingen uitgereikt. 2 personen werden geridderd en 8 personen werden benoemd tot lid in de Orde van Oranje Nassau. Er is duidelijk een verschil tussen beide benoemingen. Het komt erop neer dat een lid in de Orde van Oranje Nassau, die is vooral actief op lokaal niveau binnen een relatief kleine gemeenschap. Je komt voor het ridderschap in aanmerking als dat wat regionaal of nationaal of internationaal gaat worden. Dat is eigenlijk op hoofdlijnen het verschil. Maar in beide gevallen zijn het natuurlijk allemaal helden. Voor de gedecoreerden waren de onderscheidingen een hele verrassing. Ja, compleet. Wel compleet. Ik wist niet wat me overkwam, eerlijk waar niet. Ik werd met de smoes, zou ik ergens een presentatie moeten gaan doen. En we zouden nog even iets ophalen bij de Kamershal. En ik zag die auto staan, maar niks bij gedacht. Ik kom die hal in, ik zie een hele hoop mensen staan. Ik denk, ja, Joop Goossen zal wel iets geregeld hebben. Ik wou er langs lopen, iedereen begon te klappen. Ik denk, tegen wie hebben ze het? En in één keer zag ik de burgemeester en mijn vrouw het. Ja, toen had ik het feestje wel door, ja. Ik was compleet verrast. Ik was ook even de slag kwijt, ja. Ja, een totale verrassing natuurlijk. Ik zei als eerste van het is allemaal list en bedrog toen ik even wat mocht zeggen daarna. Want dus, ja, je verwacht het niet. En, ik heb altijd met plezier het vrijwilligerswerk gedaan en dat blijf ik ook doen ook. En nooit met de bedoeling om daar iets voor terug te krijgen. Waar werd de medaille uitgereikt? Ja, dat was bij SV Venray. Ik was er naartoe gelokt voor een vergadering met een sponsor. Maar de sponsor die bleef maar niet komen. Uiteindelijk waren ze op de burgemeester aan het wachten. En toen hij er was, ja, toen werd ik in de zaal gelokt en in één keer wat 100 mensen voor mij. Ja, dan werd ik even wat klein. Wat doet dit persoonlijk met je, Jan? Best wel veel. Ik doe graag vrijwilligerswerk. Ik doe het al vanaf 1980. Zowel voor de Pierlaars, Hazekut als ook voor alle jeugdkamervrienden van de kerkdorpen. En dat met heel veel plezier gedaan. En ja, je vond het gewoon normaal dat je doet. Je moet wat terug doen voor de gemeenschap, want daar woon je en daar heb je plezier in. Maar toen dit zo kwam, het verraste me volledig en het heeft me best wel trots gemaakt. En ik ben er ook wel dankbaar voor dat ik dit gekregen heb. Ik zal het ook met ere dragen, heb ik me voorgenomen. Nou, een stukje voldoening natuurlijk, maar ik vind het mooiste ook dat mijn ouders daarbij aanwezig konden zijn. Dat is iets wat iedereen verlangt natuurlijk. Dat de ouders, mijn vader is 94 en mijn moeder is 90. En dat die er nog bij zijn, dat vind ik grandioos. En ook vandaag weer zijn ze hier. Voor het team van de gemeente was het een hele uitdaging om alle onderscheidingen op tijd uitgereikt te krijgen. Ja, dat is ieder jaar weer een geweldig avontuur. Dat is wel jakkeren en jagen om overal op tijd te komen, want je moet er toch een aantal bezoeken. Maar het mooiste is toch altijd weer de verrassing die je kunt aflezen op de gezichten van de mensen om wie het gaat. En dat is altijd fantastisch om te zien hoe ontroerd ze ook zijn wanneer ze door zijn majesteit worden geëerd en bedankt.